PvdA, FNP en CDA spreken daarnaast de ambitie uit voor de bouw van een 1200 meter baan. Maar dat moet dan betellen worden terug het Rijk en het bedrijfsleven. Het is net onder de provincie om daar 100 miljoen in te steken. Ik denk van, dan geven we maar de verkeerde dingen onder slag. Ik denk wel dat dit een grote stap is, waarbij andere partijen kunnen injecten. Vanuit het bedrijfsleven, Oerriet, KNSB eventueel, NOC, NSF. Misschien binnen nog Europese fondsen die op innovatiegebied een kapstok jouwen om yield te halen. Maar de eerste stap is nou zetten en het college kan aan de slag. Dat Tialf nou bouwt worden in is nevens de partijen van groot belang. Tialf moeten we gewoon veiligstellen als topsporttrainingshal, eigenlijk als internationale skaatscentrum. Dat vinden wij belangrijk. Daarnaast vinden we belangrijk, en dat is het mooie van dit plan, dat wij een innovatief karakterdeel zetten. Wat een effect in de regio heeft. Wat natuurlijk het CTO van Heerenveen versterkt, maar wat ik mogelijkheden jood voor het bedrijfsleven. Het zijn verschillende oppositiepartijen net dat Omroep Friesland het amendement van PvdA, FNP en CDA in handen had. En dat daarmee de uitslag van de stemming van morgen al bekend is. Ja, dat het uitlekt is, dat zij zo. Maar dat de coalitiepartijen nou al mijn reacties naar boeten komen dat dit het is en dat dit het eigenlijk het ultieme besluit is. Dat vind ik getuige van een stuitende arrogantie. En ik vind het heel slecht voor de discussie van morgen. Maar ze hebben meerderheid, dus eigenlijk zo wordt het. Ja, zo wordt het. Dus we hoeven morgen direct niet meer over te praten. Wij kunnen voort wel stemmen. Discussie is bij voorbaat de eerste lijn. Volgens mij is de bedoeling van een debat dat je luistert naar een kwander, dat er argumenten uitwisselen worden en op basis van die argumenten neem je een beslissing. Maar die beslissing is nou op voorhand al om en daar is niks meer rond te doen. De coalitiepartijen vregen naar amendement om een second opinion over de bouwkosten. Het zou mogelijk volle goedkeer per kennen.